Mijn naam is Lily en ik ben 9 jaar. Ik ben midden in het bos geboren en ik woonde daar mijn hele leven. Oké. Dit is echt makkelijk hout. Ik timmer een zaag en hak al houtjes sinds mijn 4e of 3e. Nu word je er wel steeds iets beter in, dus uiteindelijk dan sla je bijna nooit meer op je vinger of zaag je nooit meer in je vinger of zoiets. Oh, je bent gevallen! Ik ga beginnen! Melvin, het vuurtje gaat aan! Het vuur, niet het vuurtje. Oh, lekker dan! Het brandt in één keer. Ja, dat is de benzine. Ik heb 2 broers. Robin is mijn grote broer. En Melvin is mijn kleine broertje. Melvin, wil je een stok voor de broodjes? Op het trein, iedereen had het erover. We praten over allemaal dingen waar ik nog nooit eerder iets van gehoord had. En toen wisten we dus ineens van, hé, we moeten weg. Dus we gaan voor het eerst in mijn leven verhuizen. Dus dat is ook wel heel gek om dan in zo'n straat te wonen en dan altijd voor de auto's oppassen. Dat hoeft je hier eigenlijk niet. Is eigenlijk bijvoorbeeld als je een leeg huis ziet staan, dat vind je wel een mooi huis en er woont helemaal niemand en het is van niemand. Kraken is dan eigenlijk dat jij er dan gaat wonen. We hadden dit terrein gekraakt en toen is het verkocht aan de provincie. Ik weet niet welke provincie, maar... En daar hun willen er weer bos van maken en dus toen moesten wij er weg. Kijk, er zit ook nog eens van ons bij, hè? Ja. Kijk, deze heeft mama ook weggedaan. En deze? Ja, ik ben kom gegaan. En nog een paar. Maar... We hebben vandaag het laatste feest dat hier is. En er zijn echt heel veel mensen. Echt meer dan ik gedacht had. Tot hoe laat blijf jij? Nee. Wij blijven zo lang we het volhouden. Yeah.
het is ook nog maar een paar keer dat we hier kunnen komen. En dat is toch best wel verdrietig. Als het anders is, kun je er wel weer gewoon komen. Maar nou, ik denk dat ik daar alleen maar nog verdrietiger van word. Dat zoals allemaal bomen gaan ze ook weghalen. En alles gaat eigenlijk gewoon gesloopt worden. En dat lijkt me niet echt leuk om te zien. Toen had ik ook nog gedroomd dat we terug mochten. Maar ik weet nu ook dat er gebeurt niet, dus... Ik vind het heel jammer dat ze toch niet nog konden blijven slapen. Ja, jammer. Ja, ik vind het heel jammer. Ja. Maar zullen we dan nog een andere keer wel slapen? De laatste keer dat we dan daar slapen? Dicht. Zie je? Hij is dicht. Ik heb hier nog helemaal niet in gespeeld. Want hij is elke dag dicht. De hek is ook een beetje hoog. Wat zullen we gaan doen? Ik weet niet. We staan hier maar te staan. Maar we kunnen beter iets gaan doen. Mm-hmm. Wat? Lopen. Misschien dat we dan nog iets leuks tegenkomen. Oké, kom. Het is hier gewoon anders dan daar. Hier ligt ook overal steen. Ja, klopt. Dat is een heel erg verschil. Maar en hier, en tuin hier hebben we helemaal geen gras. Er is echt geen grassprietje te zien eigenlijk. Jawel, op de grond. Jawel, er is wel één hoor. Ja, nou, die heb ik nog niet gezien. Maar hier en bij het oude huis zag je gewoon eigenlijk alleen maar gras. Maar op de grond. Ja. Ik moest wel wennen om hier te gaan wonen, omdat het echt een heel ander leven eigenlijk is dan dat het daar was. Het is gewoon anders dat je zo in een rijtje woont. En het is soms gewoon best gek om dan zo'n heel klein stukje tuin te hebben dan dat je gewoon eigenlijk een heel bos als tuin had. Thank you.
computerkast. En dan met hier de bank. Hier zo de bank. Mijn kamer is hier. Mijn kamer was hier zo. Beetje naar rechts, Ellie. Echt niet. Jij slaapt daar. Daar was Melvins kamer. Niet in mijn kamer. Welke? Hé. Hey. Hé, kijk hier. Mijn oude pen. Mijn lievelingspen. Neem die mee, mama. Nee, kom, mama. Daar drank je altijd koffie uit. Maar hij is wel een beetje stuk. Nou, we kunnen het toch proberen. Deur voor onze kamer, dat hadden we daar niet. En gewoon een douche die altijd warm is. Je hebt ook geen probleem dat er gaat in het dak zitten en dat er geen lekkage is. En dat er geen wind door de muur heen komt, dat er allemaal kieren zitten en zo. En dat je in de nacht niet wakker wordt van een flimmers die aan het piepen is en zo. Dat is ook wel vervelend. Ik had verwacht dat het hier heel stom was eigenlijk, dat het saai was en zo, maar het is echt heel anders. Het is heel anders, dus je kunt er weer nieuwe dingen bedenken en dat is soms wel heel leuk om nieuwe spelletjes te bedenken. Zo eens had ik nog nooit gedaan! Het is soms best wel leuk om iets nieuws te hebben. Maak zelf ook pijltjes en ga ons dan ook schieten. Of pak een waterpistool. Ja, ga een waterpistool halen. Wij wachten hier. We wachten hier wel. Dat is leuk.